Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ade ayuro saya loko a video. Atro Media, ATM TV, Debaga, we balu. Een grand welkom kona in zee. Voor de foutang, we hopen dat alles maar in mekemboom. Hoe den alleen barada jaso. Want pusap taki walo sanet sa ina kondre en dan ATM Media e komit den barada of komit den Sranamang en arki de mening voor alle den san seifen presi na kondre. Dada, Happy New Year, want na angayu na foswa fayari. Happy New Year baka. Ja toch wat toe bij met ouro jari. Oh ja. Is dat weer toch? Dus we beginnen een collage van kil, berry, crematie van kil, alles omvatten. Is dat weer toch? Zo we beginnen, is dat weer toch? Oké. Omtrent a berry voor akel. Crematie. Ja. Ja, hati asari. Kom pas mi go do recruit iedereen is habito de Volkers Food. True Media. Is habito ATM TV. ATM TV. Mi spep grond tapu de dat is na unicon odi kondoen. Usap tak. Game if you want arka True Media if you want arka. Oh, si bos ko dus. Recruit iedereen en dat ude jabaka. 100. Wel, as I'm gonna about us, look. Bijna min bij wat about tomorrow is habito absagba. No, today na ID, today na last day so kan takete to. ID. Ja. Wel, look asunga kondre ete. Apot desmasari ete. Ja, de mandaru. Desmadaru ete dus Oi, ati wel jaren takakel de daar echt. Maar 5 na een organisatie. Organisatie is van 100.000 plus voor mij. Organisatie. Ik geef hem aan 10. Ik geef hem 100.000 plus. If me give them one safer, that mean I can't give them one thing to. One thing smart, if me give them one this is. So big orga, zonder probleem, zonder sutu, zonder feti, zonder niks. Me give orga one plantje. Ja, maar 100%. Goed zo. Dat is zo bondru. Op weg gaan naar parkising. Is dat weer if we maar aba eenheid zo tijdens, ik voor bij aba eenheid tijdens dat bij die fakkel, dan des ik het cassette 25 mei. Ja. Nou, dat is van hieruit. Ik condoleer aan mijn vrouw, aan mijn gezin, aan mijn familie. Alle de boonsmas hebben de mama heen. Alsnog gecondoleerd. En ook de NDP-familie. Hier NDP gang. Nanga de Bautista. De Orsi Bautista. Alsnog gecondoleerd. Ja man, 100%. Meneer Bautista te kibig op jaren. Minus apide. If na linker anu fumas ragado of na rechter anu. Minus absot one of the to say yes dong. Maar te kibig op drap jaren papa jaren. Ik go rust, ik moet uit amorserij voor de man is ja. Je soort de man tak nou capching. Is dat niet sorry man wang chim man ne ko te kipot bakasel. Atlet niet. Ik go rust 100% en aros say go rust unu sap so umus do 25 mei. Fu takios don say mas ragado de tak ai a overwinning het is binnen. A wens van man. 100%. Dus take big up money about us, take big up family about us. Ja, 100. Oké, dat ben mooi. Mo fogo miti de kompefu akel. Dat we begin. Usi taki de man kota regering. Nanga a president taki onder minister ne Komoro. Alhoewel, bronto ben takikba taki de no one onder minister moro. Want dan no biggie man, ja. Maar wij vinden dat no president ko uit a president taki geen onder minister.
Onderminister, kom maar Queen of the East, onderminister toch? A parlementariër. Force, en dat is niet toch? Queen of the East. Queen, ik ken haar naam niet, maar ik roep de Queen of the East, omdat dat zo elkaar is. Queen of the East. Oké. Queen of the East is onderminister geworden. Bij onderwijs. Dat heeft dus maar al een parlementariër salaris. Nu je kiest een onderminister salaris. Plus je kiest kleuter juf money eten. Hoeveel geld wil je hebben, mevrouw? Uno besa kunnen we trasma potta papos. Wees iemand voor het onderminister, maar kunnen we trasma. You know man, doe zo many sani. Ik doe parlement roko. Dus je na parlementariër dat je checkis republiek onderminister. Nee, maar ik denk dat ik als me bedankt daarop het was. Maar bedankt daarop. Ik zeg parlementariër. Ja. Oké, dat wil ik. Mino denk je. Mino denk je. Ja, mangre, dat lukt mangre. Dat mangre kies voor. Mangre kies parlementariër money. SLM money. Nu dat pot haven. Je ziet, look hoe mijn monas mij kiezen. Look hoe mijn monas mij kiezen. Ja, maar kon er maar afvallen teken toch? Afvallen teken. Oké, dat is teken. Dat teken, dat ik dat teken. Ja, toch, want in een jaar nou was na je wat mij jaren tak als aan die. Ja, dat betekent toch, nou als mij jaren tak about this aan. Maar if afvallen ik accepteren. Daarvoor accepteren, ik nog doen het. Ja toch? Ik nog doen het. Ik moet nog kijken des aan. Ja. Nou toch afvallen ik kan. Maar kan dat volk nog sabi toetak, dan de geïnformeerd. Zo'n score de go, dat zijn ze niet geïnformeerd. Dat je hebt deze ik groep mijn karo op weg go naar de Afrika. Volg de NDP. Volg aparte programma van de man. Je moet niet klakkeloos, blindeloos achter mensen lopen. Volg het programma voor de man. Want look de mij met de propaganda. Maar nou een partijminister. Ik kom met een partijprogramma. Ik zie het niet. De enige partij is dat toch. Michel kan een programma. Het is de NDP. Tra partij de man. Ik kom op podium met zingen. Ik bar wint in de santi. Uno no manja de santi. Maar kan dat voor u kwijt? Dus koetak. Een partijvoorzitter komt voor een speech. De man zingen naar een bar wint op podium. Dat na abeleid. Dat ook de abeleid voor de man. Dat maakt je shit on. De mij zingen, regeert op podium. Dat de man kan doen zo dansen de mij orga. Dus me loop achter de NDP. Maar je maakt me nieuwsgierig. Zo maar als het partijvoorzitter Barwinti. Ja, ik ben carne de meeste of de man. Travail dansen, travail Barwinti, travail hi. Ja, ik zie winti, maar afvallig no man, ja maar winti. Ik kan bara winti op podium. Jullie partijvoorzitter. Maar no man, ja maar winti, ik is winti op podium. Ine ko anya ma winti fi of je kon singen uno ma nya me kon leru say wan do leru fay wan pak leru fay wan krima foto leru fay paka onderwijs aan leru fay paka gezondheidszorg aan leru fay paka economie aan leru fay creëer werkplaatsen gi unu isabi ta saat ko wan yere tak ti kon ta podium tak if mitro men in 5 jaar nu aan creëer een voorbeeld 3000 roko. Dat zijn dat we waaieren. Una waaieren. Ai disi dat is zo. Uno angre kiru uno man yama sandati. Omelis met de man. Toen we komt op de podium of we gaan naar verkiezen. Komen jullie met een goede partijprogramma. Op het boeboe man. Tak junu tak nanga afvalop. Wat wist ik kot odo gitra partij. Uno man yama kot odo. Messi partijvoorzitter kon ik kies winti dansi zingen. Ik denk de matron want de partijvoorzitter maar Robert Rube go zingen. Je sta kan zingen pas na unu. U op een band. Dat trompen komen. Samchi we doen. We zingen boeien. Zo maar ook klets in de politiek. A politiek ne pas na je op een band de zingen de race weer grond tapul. Doe dat. Nou weer afvallen en dan de winti sans we bar tap de podium. We weer smijden. Oké. Is mevrouw Simon se bar winti tap podium. Is mijn voorzitter bar winti tap podium. Business. Tak afijn zingen. Asani moeder, asani. Is mevrouw Simons doet de sandati. Mevrouw Simons komt op podium. Hij leer je. Mevrouw Simons is taki. Politiek moet anders. Politiek moet op een andere manier gevoerd worden. Zo kan het verder. Hij sorry de inzichten. Dat u afvanoe doet. Una afvanoe doet tegen kombar winti. Mino carne. De meeste van de partijvoorzitters zijn kies winti. Oké. Ushitaki. Brunswijk.
hoor een brasa die naar Bronsplein. Ik ben daarbij. Nee, ik was niet daar. Ik ben niet daar. Ik chasan. Ik ben horen sani. Ik ben igi strategie. Dus ik ben sani. Dat is wat ik kan doen. Maar ik vind het wel een boon sani. Maar about sa brasa die bego. Ben brasa os refi. Ja. Ayer volk ben brasa. Is dat taki in tijdens de revolutie een brasa die behoort. Copycat. Maar dat een verschil. Abrasa die is behoort tijdens de revolutie. Dan abrasa die. De onafhankelijkheidsplein. Je ziet ook een verschil toch. Maar luister nou. Amataki en waka in de voetsporen voor Bouters. Dus dat, oké. Even maar dat een waka in de voetsporen Bouters. Samino denki. Samino denki, want if je tak je waka in de voetsporen meneer Bouters. Dan de rotzooi is aan dit we doen in Akonderto. Want meneer Bouters dan we doen de rotzooi is aan dit in Akonderto. Meneer Bouters ben met passie. Meneer Bouters tak de manier doen. Mina tak de manier doen. Want de mij vindt met tak nooit de manier doen aan. Hoe je poes refieren, mi de na mi NDP san mi de. Mi NDP san mi de, mi no danga yap. Oké, iemand je taki de man in do of de mij do. Hoe je taki de man start na politie hoofdkwartier. Daarop na Wanika straat. Corruptie is daar. Als een man sang mek a oru gebouw. Als een man dat broken, dat is een man dat hem kan bakken. Na maar dat hem kan. Na maar dat hem kan bakken. Na sneesie. Ondanks misschien want dan niet de moment gebruik de sneesie toch. Dus am zo leuk na sneesie. En if na sneesie werkelijk hem kan, dat pedestra naar recommandé. Pedestra makaboy de se haarstong. Pedestra makaboy de of de man ook niet, de moment gewoon her isriwerk drapen, ijzerwerk. Zo de moment dus in a barike tak yo fenwa roko drapen farwans doen. Dat maakt me hustle. Mina next full anti van hoedoe. Me kan het duidelijk. Oké. Dan naar mening voor Astrati, voor Dada. Hoe zit dat die president in move? En van je laf zo. Mi no take te beetje laf voetbal. Ja toch, mi den take se refleksi tak aan mijn move toch? Ja, mijn move. Ja. En dan man take luister nou. Ik no meka volk vier pijn. A beleid vind no meka volk vier pijn. En doe sa en be moest doen, sa ben van no do voodoo. A trouxe a president aqui, tá com volk no vier pijn. Me fuga van maas boy. Nou, afraag boom, maar me fuga voor jou. Je ligt weer. En na zo met dat kan je zeggen dat nee boy. Je ligt. Wat sa i doet dat? En mi magot ja i doe grondconversie de man vier hoofd den grom. I doe kaki poti vrouw rokastas uli. Mina sai fianga vrouw dite. I doe mi no man kardes corruptie zaak op de man desi. De alai. Je hebt niets gedaan. Je bent komen stelen. Je bent tak die kost dos aan tak. Er is geen geld in kassa IMF taki money bede. Pede money dat de. Pe alla de money de samele. Ni president pe alla de money dat de. Ome money IMF give. Maar denk IMF give maar bijna IT lease of CB lease. Bijna IT lease IMF give maar money ba. Pe de money dat de. Pe de money IDB de. Pe de money voor islamitische bank de. Pe alla de money dat de. Pe a belasting money voor akondre de. Wat kon tak nou man op jou ni? Toch gewoon inkomen bij de ton. Ja in akondre ta alla moye kies belasting. Je maakt de landbedrijven die money, EBS, waterleiding, telesuur. Pe alla de money dat de. Pe alla de money dat de pres. Je contact je doet san tak volk no vier pijn. Tak volk no vier pijn. Je nanga des ma fino vier pijn. De rest wel vier pijn no kote gurot soi. Je nanga you gang no vier pijn. Je nanga de gang fino vier pijn. Je nanga des ma fino vier pijn. Maar volk vier pijn jaren. Dus nog een tegen rotzooi. Je hebt nog lukken met tegen, je hebt nog 4 maanden te gaan. Het is geen 4 maanden, het is 3 maanden man. Nee, met militair januari. Militair februari, maart, april. Nog 4. Dat is het. Bye, want je weer hoe het is. En met Beggy.
No kon play gangster. Je want altijd i play gangster in a kondre. Sinds i bij de justitie i play gangster. Uerfi. Ine si tak uerfi. Lek wan las idee. Met tegen you. Maar nou zit ik hier. Hoe vind ik me tak bunde in kosrotomi? Maar zit ik nou a president. Ik tak trafasi nou. Amai tak trafasi? Ja, want amai atega volk taki in mijn fout. In de ontkent taki in mijn fout. Oh, ane ontkenning. Inaf ontkenning. I make ding. Inaf kot ego next moro. Ino kon kreju moro. Want 4 jaar geleden ino be kreju no na gangster to. Gangster ibe play ju to sut man kiri to sut sen mango kierde boy drapeto. Ondanks de man boy de man tok de man kierde ingi boy. Dan no verkiezingen kon, they want to play. Hey, mi man, look at me that they tell you, what that see, look at me tell you. Mi na sapa, bepaalde man ego na mas ete ego interview amare. Echt, serieus zo. Je want we kruto tak de man om ko interview mi. Maar we go interview wan voer man. We go interview de man sa rufa kondre. We go interview wan verkrachter. De man na verkrachters. E fu fen tak mi no tak bun, dat is rotomi. É simpel. Voorzichtig, ja, voorzichtig. Mine voorzichtig gide man. Sano me hit gide man jong. Voorzichtig gide man. Oké, de man teki a wet in assemblee. Ik ongeveer 500.000 je pai voor doen mee naar verkiezingen. In of taki naar assemblee lek fai naar door de op een politieke partij. Je know, vind ik want a vrouw voor de in 91 vind ik wie is nou een sma in rango toen mati de man tak hey asandisi uango doing moest maar op een politieke partij 5 vinden. A vrouw voor de in 91 klets. Oké. Mevrouw Castillo, je klets uit je vette nek. Ja. Je klets. Oh voor is dat samen in look of this? Look of me look of this meisje. Look of me mulu furu. Ah, onder soort partij. Planning en ontwikkeling samenwerken we de. Onder die ene de man voor alla money. Dan nou die den pay voor doen mee naar een verkiezing. Dus mij tak het is duur. Dus je wil gratis komen stelen. Dus je wil als maar een pay. Als mijn pai, mi 3000 SRD, dat is dus mijn pai 3000 SRD, dat is de winnaarverkiezing. Dat is mijn 4 miljarden. Je bent makkelijk hier in dit land, mevrouw. Sman wip yang wat ik in investeer. Look hoe met je baka. Dus hoeveel wil je betalen? Om mijn nou pai. Want als mijn tak adiri, Holland je pai, Holland als mijn tak, want meer kan gesprek vast maar. Als mijn tak Nederland, je pai 11.000 euro. Ja. Wat politieke partij heb je? 11.000 euro is hoeveel geld hier in Suriname? Niet eens 70.000 SRD. Niet eens 70.000 SRD. Nee. Nou, 11.000 euro. No, dat is bijna 500.000. Bijna zo'n bedrag. Toen maar ja. Dan hoeveel wil je betalen, mevrouw? Dus je wil 100 SRD betalen om aan een verkiezing mee te doen. Dat weet we niet. Dat stil je miljarden op 100 SRD. Wat gebeurt? En mi bij de Chan make them pay 5 miljoen aan partij. Je want doen mee naar verkiezingen, pay 5 miljoen. Met alle de chim partij. Een politieke partij moest pay 5 miljoen voor doen mee naar een verkiezing. Wat heb je pay? 11.000 euro. Je pay 11.000 euro. Dat je kost doen. Dat je voor miljoen dollar. Wie houdt wie voor de gek? Dus president is een verzoek op een café 4 miljoen of 10 miljoen. Met nou een kapchimchim politieke partij doen mee. Ik ben de president, ik ben potentieel op 10 miljoen. Je want doen mee aan verkiezen, je moet betalen. De man een chip dat je mij kon voerbedien. En ik ga zo. Ik ben daar maar. Ik ben potentieel op 500.000. 10 miljoen. Kom look even actief doen mee aan verkiezen. Dat amam doe. Oké, dus toch je dem eens naar... Ja, de eerste kan maar potamoni, maar weinig. Amam op een moro. Dat is op tak nou op de chim partij 3 bik mo po. En aba money. Ja, maar de man op alle de chim partij, dat mij piki, dat de mo pai, dat de mo look even de onti. Dus goed dat we de chim partij. Dat de mo piki money, dat de mo doe mee, dat de mo kies een zetel, dat de mo pot de bigi partij onder druk. Afvallig mensen massaal stemmen voor de NDP. No, make no een chim partij kon horen afspoor toe.
Het na voerman, dat de karu jasi stratief voerman, die zero sani you na voerman. Maar you want pay chip, you want pay one boek op money, they want do me na voor kiezen, they want ko furu. Anarondo ja, president is op verzoek mis van mijn lobby, want dat no loop you. Maar op een money, op een 10 miljoen, want partij moest pay 10 miljoen voor do me. De klets. Zo mijn lobby, in een lobby president of in een lobby a persoon? Mino lop a president, mino lop a persoon, mino lop a regering. Mino lop a president, san toki, mino lop a persoon, san toki. Plus mino lop a regering van. Maar laat het duidelijk zijn met tegen. En is dat hij tegen you. Dat is sabi. Dat is a boom boom. En inoma sroto dat want dat nooit nog te kwam san na you. Je sroto de trama, omdat de man ko tek san na you. Dat de mij kosi. Oké, maar amai kon een gratis pakket. Ik kom aan salva kam tapuja. Sanga samen kon gratis pakket uit India, helemaal uit India. Dat zou volk moest doen. Dat zou volk moest doen. Dat mijn actie. Hoe kan registreren? Het is kom aksama. Heb ik kan registreren wat gimwang? Nee, ja, maar dat kan mo konti in supermarket opoti. Dus amo poti in supermarket. Kon in supermarket yo go dey go buy. Don't buy. Hey, de mas comedy. Hey. Hey, mensen gaan naar een pakket saneren, want sa de mas kosa voor een pakket. Sa de mas kosa voor een pakket. No. Deze man is een koprat pakket. No, een pakket voor de mamisje die mij geeft 5 kilo rijst, 1 kerstbrood. Samim dwang een kerstbrood. Samo dwangen. Een kerstbrood zijn een serie. Kerstbrood zijn een serie die we koop. Gis me in pakket. Hey, mi mam, ja kolo kutak met de media. No si boy rep in ben psutengo. Mi bo soru pum sudengo. Kijk ben lachelijk. 5 kilo rijst. 1 kerstbrood. 1 blikje worst. Sades mam dwangen. En wie is na bij onbijing? Mensen kopen het niet. Voor een afjaar lang hij bij je na winkri. Gun die Chinees je geld. Ik gun me als niet mijn money. Ik go buy 5 kilo rijst. Safia pi egides man. No, ik go buy me orsi alisi. Dat make moeite. De betak NDP na pakketten frieters. Luku so mij een pakket die na kondre. Vader man bekar de NDP. Ja NDP friet pakket. De maf NDP so pakket desa prati. Sulu de tuman dis ne prat pakket die na kondre. Brunse prat pakket. Via pie prat pakket. Nanga alisa nga woron go luku. Go luku. Dus met pak nanga pakket san de man is naf kong. Inaf kong wat de pakket voetbal tabe netjes moro dip de man kom bigi wenfu. Next food is aan voor via me no ani. Me kun was nisi mi money me go na supermarket. Dat me buy des aan na was nisi. Maar me buy na via echt niet. Me moest buy 5 kilo rijst na via Want to aantal moefers verkiezing. Dat pe me buy alisi ala de jari samsa. Gewoon na was nisi to mi roko buy me alisi na was nisi. Dat is me na via next van udu. De zijn man is bepier de back. Tak NDP na pakket. Pakket. You should have prat pakket in a fucking kondre today. Mamus nakwanga tiki unu fesi. Na panel bigang pakket. Pakket. You should have prat pakket today. To me betak ja NDP'ers zijn pakketten frieters. NDP'ers no span 25 mei konde on leer you. Suma na de pakketten frieters die na kondre. Want die bij opimo foto NDP is een pakkettenpartij. Dus dat is zo today you should have prat pakket. Plus je prat kerstbrood. Unenya kerstbrood. Jogu suikerziekte. Als je kroesiki lijn naar kondre, toch je praat kerstbrood. No, je giet maar kroesiki. Ja, kon lokutak met de kawan media. No, zo moet je pom zoet de kerstbrood go. Mi bo leru. Mi bo teigu pom zoet de kerstbrood go. Mi bo leru katakru maniri. Je kon tak pakketten frieters. Dem go luku olifant jari. Luku las. Amatak strana na bromtje jari. En je bent gewoon een stuk verdriet hier in dit land, boy. Nasma gersama wave in de pakketje. Smasa gersama wang. En met karu, koop het niet. Koop je spullen gewoon in de supermarkt. Leg van je gwend bij. Want Amand is nog geen next at de jaren samsa. Het is voor me. De Amand in bij een pakket gama. Zeg dat man ook kan een pakket 2022. Zeg dat man op bijgiro kan een pakket 2022. Amee loert de verkiezingen kom. Dan moet ik 5 kilo rijst. Ik tegen bakami no tegen pungsud dengo. Ja, maar in de president ben de Asiana. President Pratinyang.
president de minder volk. Minder volk. Ai. Minder volk kamande. President Karanguna. Rangim kong nanga flora. No kabaluna. Kabaluna no. Kabaluna. Balune kong. Kabaluna. Kabaluna kong. Of Karangu. You try long to erray nanga volk autos. Plus de massa voor propaganda nga wagi. De meirei, bouter so be waka. A laatste verkiezing de man be waka guadesman. No, de man futu bet grong, de meirei wa. Hey. No, de mij hoort onder osso toch? Blauw. De mij hoort onder osso. Oh, onder osso de meirei. Ja, de mij hoort onder osso toch? Hey. Hey, me no attack next farmers moro. Aksimi NDP sani. You know, aksimi VAP. Nee, maar met tegen zijn zelf zijn naar kondre. Oké, kotaki. Belasting op die auto. 5 inning. Abon ta. Abon. Oké. Abon. Iman ik kondre draai, ik kondre stidore. Ik pay belasting. Oké. Abon. Daar we go. De man zei dat biggie pick-up naar de sati. We hebben capaciteit dan nog een pay. Je moet betalen. In pay. Oké. Te de man go Holland, de man e pay. De man pay to mis te de man go Holland, de man show een ton. De man bonka adoti go in een ton. Te de man kanja, de man bonka tap gronja. Oké. Minister voor OW ben beloofd nu dat oktober abrochi voor Saramaka dos teekbelever. Maar als je taki minister als een te maart pas al op nou. Big man. Ik niet lachen naar de maas boy. De maas zo kunnen niets doen. Luko ome broki NDP mek jaina kondre. Wap chi toti broki fonde man jami man. Luko ome broki NDP mek jaina kondre. Ooit NDP mek kon broki dago. Stroef. Nota. Wap chi broki. De man no man klari. Hey. Mek de man jeb des. If de man klaring, de man klaren na de zaak. President tu Clara broki da yang VAP u knap tapa broki da ujon pogo ina liba. Kiru srefi. Yaman. Oké. Is dat na atsan zijn na kondre dat we chaka fesi. Is dat toch? A president taki a chafo trouwen kon baka in het buitenland. A pot slaan tapa karta. En daarom ik nu ja. President, pesot karta ipotstrana. Ipotstrana tapa drugs karta ya. Drape de ma potstrana. If de ma tak drugs, de ma potstrana nanga drugs tapa karta 100%. If de ma tak de ma potstrana nanga verkrachting tapa karta 100. If de ma tak de ma potstrana nanga roof tap karta 100%. If de ma tak de ma potstrana nanga drugs tapa karta, dat imptaki ipotstrana tap karta, maar in drugszaken. Ipotstrana tap karta in drugszaken. Jogi taki. A regering disi no kies fu prati tata nanga ayung. No, sorry tak mem la fuera. Maar dat sounds dat me takito. Ik kon dat gimi, dat is anak comedy mi no kori. Amano prat ayun nanga tata. Ja, taki ano kies fu prati ayung nanga tata kies fu seta kondre. Okay. En de mak kisi furtu. Pe ala de money de yogi. Pe ala de money de say you later eleni. Yogi nam luku yogi. Yogi on e fur grong dus amo verdi dat santo. Amo dena santo kisi en na yogi luku imshi yogi lek. Yogi e fur ala de grongi de via piers. Na amadna e demang. Mi brit e fu an via pier wan grona yogi de me sena mango damang e luku pe fre. Amadat sa persis penanga pe fre ina kondre. Ja dus maar je demanda die. Dadelijk, je hebt nog een paar maanden te gaan. Doe, look if je maar tak trang aja ina kondre te de rusten. Oké, dan we rond af. Nanga Lishano. Want Lisabi Lishano die opspraak no. A minister voor buitenlandse zaken taki Lishano moest leveren in diplomatieke paspoort. Rijbewijs moest leveren in. Zoma Rishano. Ja, Lishano. Hey, de man nga Rishano, je hebt deze repi. Kom werk, man. Kom werk, Rishano. Kom werk, Rishano. Rishano. Ik kan klippen uit Feiwani. Tap me in en met indruk hebben. Ik kan dit duidelijk. Ik kan kosi pa, ik kan kosi sumei wani Rishano santoki.
tap me in en mek indruk. On dat zijde, als een man is bij Karu Pingo. Je vergeet het. Je vergeet het. Dat man aan abab de man bij die clash. Van elkaar de man. En zie je die Pingo's regeren op straat. Iedereen die aan de Pingo de ne bakami man. Libu met rust. Dat je kosi padat na yuna ngai pasak. Ine vergeet yo. Mine vergeet het. Van me vergeet het. Las amat ja die Pingo's zie je die Pingo's komen op straat. Die misschien is mij helemaal op. Ja, Richano is goed. Hij praat de waarheid over zijn vader. De same man is Richano Carpingo. De same man is Bekos Richano. De same man is Bekos Richano. Die misschien is mij tak. Oh, hij is een goede jongen. Hij praat de waarheid over zijn vader. Die is maar dat maakt dat me in hem indruk. Kom bij die wijkie. Dat me dat hij in hem indruk krijgt. En no sen no ang vriendschap verzoek die me. Want ik ben zijn konta, is je me accepteren. Ik accepteer het toch. Ik no wani in mijn lijst. Toen is allemaal zijn vriendschap verzoek die me. Is je me accepteren? Ik heb je niet geaccepteerd. Ik no wani in mijn lijst. Omdat ik ben karblakas ma pingo. Ben je vergeten? Ik vergeet niet. Dat ik bakar des ma pingo. Die want des man kon hoor bakagiu. Omdat je na je pad die want clash. Je ziet dat de mij bedrijven die want mim kon hoor bakagiu. Mimang. Laat me met rust. Luku a jonkie no ma. Ibe karbi jonkie to. Nu a jonkie no ma hor bakagi you. No ma hor bakagi you. Yanga you pananga fiapi. Nanga molesa uye pusrepi. Yana mi brada. No conferu. No feru. No feru. Want if je pakken nu de agi $1 miljoen. Dan je hori sneed direct. Dus libu. Lib afvolk met rust Richano. You Steve Mamus donder op me opdrapen. Dat omdoe. No kon leku nek usap sumana yu pa ina kotego. Usap persis sumana yu pa ina kotego sumana pa. Usap yu pa you pa na yu Steve ma mus donder op mop of drape. Dat do. Dat we do afole ko bon sani. Orsi. Grand tangi. On dat. Dada en te wantra lees baka.